Zet hij aan? Ja. Filmt hij? Maar stond hij op movie? Ja, movie. Ha? Ik dank u schön. Jongens, we zijn weer terug. Maar moest kijken, zo mooi, jongens. We hebben even een. Hoe mag ik het noemen? Een plaspauze gehouden. Moest kijken, die bergen daar. Net reden een groep motorrijders. Die gingen naar beneden, dus die gingen die kant op. Een van die motorrijders die wijst naar boven zo. En hij zegt: dit, het boven afgesloten is. Ik weet niet, wij gaan kijken. Dus wij zien wel wat er boven gaande is. Dus de Stelvio pas hebben we gereden. Maar waar moeten al die fietsen vandaan komen dan, als het boven afgesloten is? Ah, ik vind het vreemd wat die jongens zeggen. Ja, wij gaan dus binnendoor. Wij gaan binnendoor weer terug naar onze plaats, ons appartement. Ja, we zien wel waar we komen. Anders blijven we gewoon vanavond in het bos slapen, joh. Laten we eekhoorns eten. Eens kijken. Dus wij nemen het risico, we gaan naar boven. Ik zie hier een gesloten verklaring. Wat is dit? Mogen we niet meer rijden? Ik weet niet. Misschien hebben die motorrijder wel gelijk. Het is ons waarschuwen, jongens. Hoef niet verder te gaan. Boven is het dicht. Ik dacht aan bord een gesloten verklaring. Anders moeten we een hele stuk weer terug. Zo. Dan word je niet vrolijk. Vragen of die weg wel open is. Of deze mensen. Misschien kunnen we meer informatie geven. Hoe komt het daar vandaan? A couple kilometers up the road. It's closed. Oh, because of the snow or something. Yeah, in construction. And it's there, no possibility to... No. Hoeveel kilometer nog door? Gaan we wat even zien? Okay. Gaan we terug? Ja, we moeten sowieso keren. Ik ja. Moet keren hier. Nee. Maar hoe ver door is tot het stoppen? 5 kilometer zijn we. Ja? It's closed both sides. Ja. Yeah. Both sides? Ja. Yeah. Jongens, jullie hebben het gehoord. Het is dicht. Zo veel gegeven in het door. Ja, te maken met sneeuw. Kijk jongens. Oh. Het is hier 4:30, we moeten hieruit. Voor het donker wordt. Als het donker is, kun je hier niet rijden. Het is gewoon echt een mooi, super mooie weg dit. Ah, dit is zo'n weg, jongen. Niemand rijdt deze weg. En dan schroep paard net als wij. We gaan toch naar boven toe, we gaan kijken. Dus die motorrijder heeft gelijk, hij zegt jongens, niet naar boven toe, is gesloten. Hij heeft gelijk, hij heeft gelijk. Ah, we hebben het gezien.
kijken. Kijk wie er woont, die jongen hier. Zo'n kabelbaan hebben ze hier. Gaan we nog naar boven kijken of we gaan drijven hier? De weg wordt slecht, hè? Kan jij draaien? Kijk, anders kom ik je helpen. Geen probleem. Moet ik jou komen helpen, Hakim? Ha? Kijken waar de mensen wonen, jongens. Zo, de weg is boven afgesloten. We moeten wel terug. Er is geen andere keus. Ja. Zo, een hele stuk terug. Maakt niet uit. Eens kijken wat je zei voor het water. Lekker, joh. Dat de mensen hierboven wonen, joh. En die lawines, joh. Ik begrijp er helemaal niks van. Tjo. Ik zet mijn motor niet aan. Ik rol rustig naar beneden. Dus kijk, die weg is slecht. Die weg is wel slecht, hoor. Ja. Ja, dit is zo'n zieke binnendoorweg, dat is wel mooi. Dit hou we erin. Sure. Oppassen met die natte gedeeltes, dat is gewoon glad. Spekglad, jongen. Remmen, ik hou niet met rem ingedrukt, ik speel met rem. Ha, kijk. Ha. Ik tik tegenaan. Tik. Ik wil wel willen zien boven, hoor. Hoe het eruit zegt. Maar ik wil het risico om boven doen zo. Ah, als ik een off-road had ik zo de bos ingegaan. Ah, maar hier moet je ook klaar voor zijn. Je moet een plan gemaakt hebben. Je kan gewoon al die dingen doen. We gaan naar het hekje wachten. Mensen gewoon boven op een berg wonen ze, joh. Hoe blijft hij nou? Ik zit hem in zijn versnelling.
Ik zet dit hier zo. Lopen we even naar boven toe. Een stukje lopen. Ik pak de motor, want hij blijft wel erg lang weg. Yes. Oh, barrier. Ja, ja, barriers. The snow is problem. Ja, ah. You must go back. Maybe the way is 6 of 7 kilometer, dan is het closed. Dutch? Yeah. Nee. Motorrijders die gaan terug, de weg is afgesloten, maar ik maak me druk om op het hek in, waar is die? Ik start de motor, ik ga weer terug, ik ga hem opzoeken. Ik maak me wel zorgen. Waar is het hekje? Heeft hij een andere weg gepakt ofzo?
auto bij moeten blijven. Gaan we weer terug naar boven. Ik mis eigenlijk het hakje. Waar is hij? Niet te lang. Is hij gevallen? Had als we de meter zijn gedonderd toch ergens? Man, ik ren die kant. Connecten, connecten. Ik ook connecten. Er waren twee mannen naar boven gekomen hier. Ik was met hem te praten. Ik zag je keten boven. Ben je omgevallen of zo? Ik had ook niet weg moeten gaan. Weet je, je moet hem starten. Je moet hem starten. En dan is één. En dan samen trekken. Dan is er één. Ja. Maar hij heeft direct zijn controle. Wacht even. Oei. Rol maar nog een beetje naar beneden, weet je. Dit is zwaar. Als je iets mee maakt, dan. Omdat ik heb honger. Blijf maar glijden. Nee, ik krijg hem een beetje omhoog. Nee. Ik heb gewoon honger gekregen, man. Veel motorrijders komen dit kant op. Twee Duitse motorrijders. Ik zeg, jullie moeten terug, er is niks hier. Ik denk, waar moet. Slecht, ja. Ik denk, we moeten gauw terug als het donker. Als het avondje. Oh, je pakt me eraan. Ja. Ik kan gewoon met de mensen slapen, dan moet ik aanklappen met de mensen. Dit hoort er allemaal bij. Huh? Dit hoort er allemaal bij. Ik wil gewoon naar beneden. Hij moet zijn motor wel aanhouden, anders werkt de rem allemaal niet en zo. Zo. Zo, dan gaan we weer naar beneden. Dit werkt wel slecht hoor. Zo. Het is een ei in de weg gewoon. Ja, maar dit komt ook door zware voertuigen die naar boven rijden. En zie je links en rechts helemaal ingedrukt en in het midden blijft er een ei over. Ja. Zal veel eerder moeten aangeven, ver kilometers van tevoren, dat afgesloten is. Ja, maar dat de laatste 5 kilometer geeft aan dat het gesloten is. Dat gaat niet.
door aan bezuinigingen. Binnen doorweg naar ons toe, maar het is afgesloten. Dan moeten we moeten wel via Zwitserland, een stukje door Zwitserland heen. Anders moet je weer terug via het Stelvio. Weinig motorrijders komen hier, echt motorrijders die echt de weg kennen, die echt in een kaart kijken en zoeken, die komen hier. Je ziet ook heel weinig motorrijders. We rijden weer. Motortje staat weer aan. Wel een hele stuk voor niks gegeven. Maar we hebben het gezien. We weten, we hebben geleerd. Alles wat je doet is leerzaam. Dus als ik in de buurt gesneeuwd heb, een week van tevoren of een paar dagen van tevoren, hoef je deze weg niet te nemen, want het is nog sneeuw. Dus op een hoogte is toch op een hoog punt. Dat smelt niet zo snel. Gaat je zomer? Dan kan je hierheen komen. Daarvoor is een Afrika Twin gewoon de beste offroad. Waarom? Hij is licht, als hij omdondert, kun je makkelijk tillen, makkelijk te duwen is die. Die KTM's en die BMW's zijn zwaar. Ja, BMW, ja. Dat is gewoon zwaar zo'n motor. Als je eenmaal plat legt, krijg je hem maar eens omhoog. Nog nooit zoveel mooie en dure fietsen bij elkaar gezien. Ja, maar dat zijn echt trainingen. De berg op, dan weer de berg af.
plaats hier al moeten aangeven. Of verder door afgesloten is. Wat is dit, joh? Maar die mensen, het is ook allemaal afgesloten. Die mensen zijn er nou niet, joh, in deze tijd. Ik vind de linkerweg. Overal ligt de grind. Ik kom van die zijpaadjes af. Hier zijn we niet vandaan gekomen. Zijn we hier gereden. We zitten tussen de berg vast. Het is wel erg dood hier, hoor. Ja, maar niks te vinden hier. Ja, maar dit is ook hier echt voor in de winter, joh. Kijk hier. Berg door gaan, maar we moesten naar beneden.
Ja. Een andere planning maken. Jongens, we gaan jullie weer uitzetten. Genoeg voor vandaag weer.